Kut, Alfo. Kapelmuis. Dit is Alfo. Ja, ik noem jullie Alfo nu. Oké dan. Dit is onze Spaan. Ja. En jullie kennen het veld een beetje? Nee. Ja. Nee? Nee. Als je straks vraagt, kom je even langs. Dan voor het veldje. We hebben hier tegenover ons. We hebben waarschijnlijk gelijk contact. Dus dat is gewoon niet te doen. Die kant op rennen is contact. Terugkomen. Is terugkomen ja. Waarschijnlijk. We hebben twee objecten in principe. We hebben een radiopost en een missile silo. Ja. Missile silo is iets wat gewoon echt van grote kritiek is. Dat moeten we straks van hebben. We kunnen pas wat met die silo doen als we de laptop hebben gejat vanuit de AA-gun. De AA-gun is richting andere kant van het veld. Voorbij het de village. Death Valley, ja. Het wordt steeds genoeg. Dat is wel Death Valley. Death Zone, ja. Dus daarvoor hebben we een ammo dump. Dat moeten we aanvallen, want NAF, de tegenstander, heeft daar zijn missie. Dus als we die kant op gaan, hebben we wel wat te doen, denk ik. Even kijken wat we nog vergeten. Ja, er is als goed nog ergens een pakket geld. Als we dat hebben, kunnen we een auto tank inhuren. En dan kunnen we met 5 man kunnen we lekker door het bos lopen knallen en rossen. En weet het zelf al. Ja, dan zul je weer om de tank uitvoeren. Nou, als het goed is, even kijken. Dat daar is volgens mij de fuel dump. Ja. En wat hebben we daar? Er ligt een doos in. De HQ. Daar moet, de vijand moet daar Stalin naartoe brengen. Ja. Stalin? Stalin. Stalin? Stalin. Stalin. Ja. Woehoe! Yes. Even een heel belangrijk ding even voor mij. Ik ben hartpatiënt, dus ik moet altijd even iemand in de buurt hebben. Okay. Dat je dat weet. Goed. Je bent mijn buddy vandaag. Ja? Komt helemaal goed. Oké. Okay. Ja? Nou, ga ze bij. Nou, als je het is, dan ja. Geen medic roepen. Nee, dat weet ik. Daarom nee, maar ik heb een koms bij. Juist, nou daarom inderdaad. Okay. Goed. Iedereen heeft koms kanaal 5. Ik leg hem daar neer. Ja. Ja. Rood heeft ons nog niet gezien. Moeten we verder gaan? Man. Laat ze maar lekker weg. Dan pakken ze wel in de rug als het moet. Sst. Zullen we aanvallen? En dit is er. Zij hebben contact. Heren, contact front! Ja. Overkant span. Dus, tot die boom daar ben je veilig, maar dan ben je schietbereik. Alpha. Alpha.
denk toch dat we omtrekkende beweging moeten maken. Ja, die man die zet naar achteren op, hè? Achter de kilo. Oké. We hebben één sessie hier al klaar. We kunnen een paar man hier maken. We kunnen met die rechter maar niks. Ja, hier is niks. Dit is niks. Mooi, dat is wel clear, dan weten we dat. Niet zo straks van hier lachen. Ja, vorige week lachen we. Ja, ik zal echt voor mij. Ja. Hier moet deze. Gaat dat af? Nee, hier moet de zodanig lippen. Ik ga alleen een marge lopen in de veerte. En de rest zit te dicht in de bosjes als het er al zit. Oké, wat gaan we doen jongens? Want we moeten eigenlijk nog wat doen. Ik zou zeggen optrekken. Alleen die kant lopen langs. Daar zit nog een squad. Oké. Gaan we door? Gaan we eerst een beetje die kant op lijkt me. Ja. Een beetje de drukte te ontkomen. Een beetje flank. Ja, ik zie ze naar links terugtrekken. Ik laat ons hele flankje open. Ja. Even kijken. Ja, we hebben hier geen objectives liggen, dus. Ja. En we kunnen dit dus gewoon verlaten op dit moment. In principe jongens, wel. Jongens, we gaan dit verlaten. Pak dit hier. We hebben hier nog nu niks te zoeken. Ja, hij net zei wel een wijsheid. Huh? Hij had het net over dat als die straks weer ons van rood zijn laptop wil halen, maar... Ja, we moeten dus eerst die laptop gaan halen. Die moet hierheen toch? Die moet naar de raketsilo. Oh, die hoeft hier niet heen. Dit is nee. De radiopost. Dit zit naast de silo. Wat zie jij? Ja? Ja, ik heb er wel van gehoord. Dan gaan we door. Ik pakken we eerst die ammo depot, want die is van rood. Ja. Die pakken we. Daar gaan we vragen aan Charlie of zij die box bij zich hebben. Ja. Die plek. Gaan we inboxen, sturen we twee man die kant op, gaan we terug, vallen we van achteraan. Is goed. Ja? Sounds like a plan. Die kant op eerst. Ja. Yes? 3, 2, 1, go. Go. Ja, maar hier links, dat is heel makkelijk om daar op je flikker geschoten van te worden. Blauw. Charlie Front zit aan die kant. Kom door. Bij de A dus. Hier hebben we daar twee keer tegenstand. Ja. Zijn we ergens dan? Iets verder om de bocht is safety zone. Ja, dat gaan we niet weten. Nee, daarom. Maar gaan wij naar de andere kant dan? We gaan eerst die kant op. Ja. Waar zit de Emma de Paul? Ja. Daar mogen zij niet naartoe. Ja. Zoals we dat hebben, kunnen zij al in ieder geval niet winnen. Ja. Maar dan moeten we die ook blijven bewaken. Ja. En dan kunnen we in principe twee man die laptop laten halen. Als Charlie hem veilig heeft. Ja. Yes? Duidelijk. Let's go. Contact. Ja, ga ik er op contact. En de rechterkant deshand. Afspraak over. Oké. Maar zo. Hij heeft een dead zone. Oké, dus ik zie geen beweging. Sorry? Ja, ik zie ze, achterkant. Steekt over achter de marshals, 1 naar links.
Sprintje naar steen aan jou, hoor. Doen? Jij en ik? Tegen de snipers of niet? Nee, ik niet. Ik doe even geen rennen. Nee. 3, 2, 1. Dat is goed. Alve leader. Wij pakken de stenen. 3, 2, 1. Ik zie rechts, zie ik niks. Ik heb geen beweging hier. Zie je rechts doorheen, hè? Waar moet je heen dan eigenlijk? En links. Hier links? Ja. Daar loopt wel rood, hier naar achterin. Ja. Die is ook rood. Het! Ja, ik heb hem toch... Oh, dat is een verrekte sniper. Dook, enig zicht op Alfa. Waar zit Alfa? Binnen het gerespawnd. Net voorbij de kruising. Dan in de bossen. Duidelijk, kom naar jullie toe. Net voorbij de kruising in de bossen. Friendly. Daar ook nog steeds uit? Daar ook nog steeds? Ja, dat was een beetje druk, hè. Waar?
Oké, leden Alpha. Ja, moet even kijken of we de teambaas weer kunnen vinden. Oké, als wij dan tussendoor door het bos gaan, via de weg lijkt me geen goede optie. Nee, maar hier ook tussenin zitten ze ook al. Ja, ik weet waar ze zitten. Ik had ze net flank geschoten op ze, maar... Hetzelfde, dat zat dezelfde. Daar gaat ze een gat in. Zitten er twee in? Ja, twee. Kom maar. Waar is mijn buddy eigenlijk? Is dat hem? Nee, dat is hem niet, denk ik. Hij zit al. Hij werd net al. Lekkere stealth missie. Ja, ik wou net zeggen, subtiel jongens. Ik zie weinig. Ik zie Marshall wel komen. Terug! Hoe ver terug? Hij had daar open zicht op mij, dus. Hier worden we ook geraakt. Dat klonk als een bolt action. Ja. Dat niet. Je komt achter het zeil vandaan. Ga voor langs ook. Zit weer in hetzelfde kussen. Ja, ik denk het ook, ja. Omdat zij daarachterheen. Dat is hun respawn. Nee, toch? Er zitten er twee in. Ja, ik heb er niet in kunnen komen. Het! Dit is
was één seconde lijn, industrieel. Ja. Het is die achterkant van die kletterband. Ik heb daar een superlijm van gebruikt. Anders kun je twee componenten lijm erop zetten en dat werkt voor mij wel, want hij glijdt er inderdaad heel makkelijk vanaf. Het kan zijn dat we hier nu al zitten. Ja. Ik zelf oppassen, joh. Tot aan ingang safety zie ik rechts niks. Contact rood achter de stenen bunker. Ja. Zo'n 20 meter achter stenen muur. Yep. Hij probeert er eentje. Ja. Marshall's coming through, pas op! Ja, ze willen hier nog wel eens sprayen over de route heen, dus. Je mag niet naar het buiten, naar het spel verlaten. Blauw. In principe mag dat. Je kan door netten heen knallen, hè.